Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketijd. Als Romke en ik in de tuin met de bal aan het watchen binnen, komt Janna Joe eraan naar haar binnenwijn. Ze vragen of wij even oppassen willen, want Beer had wat in de broek dien. Tomke mandje altijd bleer, Tomke meiding krulint heer, meiding hoentje sabretaal, harkje gauw naar dit verhaal. De bennewijn. Het had rijnd, maar nou schijnt te zinnen. Tomke en Romke botsen met de bal. Ineens ze Janna Joe. Hoi, Janna Joe. Wat doe je daar? Ik kuier je, mijn Beer. Wat koest Beer lekker onder de dekentjes? Oh, dat wil ik ook wel. Sst, net zo lood, Romke. Haast wordt Beer wekker en dan moet Beer koelen. Stonkt in de bennewijn, Janna Joe. Roekst dat ik, Romke? Ja, ik roek het ik. Beer het in de broek poept, Janna Joe. Janna Joe helpt Beer uit de wijn. Ze roekt ons in kontje. Ja, Beer moet eens keer in de broek. Maar de pampers van Beer zijn nog in de huis. Wil je hem even op Beer en de bennewijn passen, Romke en Tomke? Hoe dat zo? Is het voor Janna Joe? Nee, ik haal je gauw eens keer in de pamper voor Beer. Janna Joe leidt Beer weer in de wijn en stopt hem lekker onder de tekens. Ze jouwt Beer een dikke tuut op een snuit en zei: Leef herse Beer. Tomke en Romke passen op die. Ik ben zo waarom, jer. Ze zet de bennewijn met Beer op het gas. En voort is Janna Joe. Romke sjocht in de wijn. Beer sliept alweer, Romke. Zullen wij met de bal botsen? Dat wil Romke wel. Goed. Mooi. Tomke gooit de bal een eindje voort. Pak de bal, Romke. Romke shit voort. Hij neemt de bal in de bek en draaft waarom naar Tomke. Haha, mooi ding, Romke. Nog een keer. Hé, kun je niet verder gooien, Tomke? Dat wie maar een skieteindje. Wow, een skieteindje. Pas maar op, Romke. Ik gooi die bal heel ver voort. 1, 2, 3. Haha, die gaat 4. Pak de bal, Romke. De bal vlucht weer door de lucht. Het giet over het paadje, over de bak met blomkes. Romke draaft erachteraan. Hij schudt alleen de bal maar. Ik ga de bal. Ik ga de bal, haast, Tomke. Pas op, Romke. De bennewijn. Net in de bennewijn springen. Maar het is al te laat. De bal valt naar onderen in de bennewijn van Janna Joe. Romke springt achter de bal aan. Ek de bennewijn in. Oh nee. Maar daar kan de bennewijn net oer. Wiebel door de wijn en dan... De wijn kletst om. Beer en Romke rollyballen over het gas naar een grutte plassen met water. Beer. Pak Beer, Romke. Hij valt in het water. Romke hapt naar het stutje van Beer. Mis. Hij hapt naar de eerkes van Beer. Weer mis. Beer toemelt op een kop het water in. Romke shit hem achterna. Oh nee. Wat ben ik weer te vies. Oh, even skotje. Romke skoddert zijn lief vol heen en weer. De wetterdrippen spatten Tom komen eren. Oh, nou ophouden, Romke. Dan maak eens mij ek wierd. Hier mijn Beer. Hij is heel wierd. Oh, wat zie je aan een joelheelkoppers wezen? Wat maakt me nou dwaar, Romke? Ik weet al wat. We lezen Beer gewoon in de wijn. Bij de tekenstroer heen en dan sjocht je aan een jonge tet. Tomke zet de bennewijn weer jocht op. Romke leidt het kersentje en de tekkens erin. En Tomke leidt wie de Beer op een naai in de wijn. Lekker koesenbeer. Daar komt Janna Joe aan. Maar eens keer een pamper.
Hij hem goed op beer past? Ja, Ja, wij hebben heel goed op beer past, Janne. Heel goed op beer past. Kom maar, beer. Dan krijgt ze een skinne broek. Jan en Joe neemt Beer op de arm. Ze vielt en vielt. Wat is beer wierd? Hoe kan dat nou? Beer maar heel nodig pisje, Jan en Joe. Heel nodig. En toen had beer in de broek pissen. En daarom is hij serveerd. En dan moet ze alle draaien laatje. Ja. Want Jan en Joe liet er geen sprut van. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. De zonnebril. De zonnebril had donkere glazen. Zuster droeg heen, maar ze is net om van te lezen. Van een scherpe zinnen. Mijn Marieke bij u ziet de jood? Vreeg het bier. Maar op mij wel. Maar ze eten wel spruitjes. En daar ben ze ook krijgt beide net zo gek op. Jakkes, Romke. Pier en Marieke's jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boven door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Spruitjes. Mam, komt hij Jood net thuis om te eten? Nee, hij komt Joen pas laat dus. Oh. Maar Marieke dan bij ons eten, Jood? Voor een gezellig eten? Nou, vies toch mij dan net gezellig. En Lies. Jawel. Maar Lies zei het nog niet. Ach, toe, mam. Mij het? Vooruit dan maar. Ja. Maar we eten niet bijzonder. Ja, we krijgen haast een spruitjes. Maar is toch wel spruitjes, Marieke? Ik ben er net gek op. Nou ja, je zult het dan maar wel matten. Ik ga ze al opstingen. Ja, ik had nog jij er weten hier. En trouwens, spruitjes binnen seizoen. En u spierde er gek op, of net, Pier? Ja. Had mam geen appelsmots? Jawel, hij kijkt er wel een pot van stingen. Ja, dat vind ik zonde van de spruiten. Nou weet je hem wat? Je krijgt eerst de spruitjes, dan haal je hem de vitamine binnen en dan krijg je hem daarna nog een beetje smots. Zo dat het. Pier en Marieke houden beide net van spruitjes. Ze hier hopen dat ze je het pannenkoeken eten zoeken. Dat doen ze meestal als Pier zijn huid naar thuis komt om te eten. Maar nou zit ze achter een bord vol met spruitjes. Beide eten ze met lange tosken. Dan giet de telefoon. Telefoon? Ik neem mijn vakje er wel even op, dan pas je hem zo lang even op Lies. Oké. Lies, meestal wel spruitjes. Worst ik lekker een hapje af van Pier? Doe maar. Doe maar. Nee? Net waar, jong. Ze is nog te liet. Dat is net goed voor haar. Ik krijg ze nooit op, al die sprutjes. En Do? Do has die bord ook nog vol. Hé, zo bijken zeg mij, hè? Is hoen? Ja. Hé, dat zeist wat. Bijken! Bijken! Hé, kom hier eens. Hoi. Hé, bravo hoen. Hé, zit. Bijken, zit. Krijg dat van Baaske. Zo.
Pier voor het bijken een spruitje op. Die mooi dat wol. Hij bleef zitten en hij skooit alweer om een hapke. Krijgt ik een van Marieke? Ja, doom ik maar in. Sjebijke. Lekker sprutsje. Hop, hop. Nog een. Lekker, Lekker, hè? Is dat lekker, Bijke? Doei, jongen. Goed zo. Goed zo, nog een. Komt u weer? Hier, twa. Om en om voor je Pier en Marieke hadden spruitjes op om bijken de hoen. Als mem er weer inkomt, hadden ze beide het bad leeg. Nou, mooi. Ik zou je hem wel lekker regaat maken. Dan smaken het wat, Marieke. Oh, dan krijg je hem nou nog wat appelsmots. Goed? Of ben je maar zat? Nee, lekker. Ik meen nog wel wat. Ja, ik wel. Ze eten er lekker van. En het wordt heel een dal smullen als ze echt nog iets naai krijgen. Lekker. Na het eten brengt mem Lietse Lies op bed. Marieke bleef nog een oerke. Ze helpen eerst mij uit te wasken en daarna maken ze nog even spoetenbadje. Als ze weer in de huis komen, zit mem op een knibbels voor bijken. De hoen luidt lang uit oer de vlier en hij hiemet. Wat is er maar Bijke, mem? Nou, ik weet net, maar het doog net, jongen. Hij kon wel ziek wezen. Hoezo? Hij wil geen eten hebben en hij wil er net uit. Ik denk net dat er hem goed viel. Maar zin, hij laat je maar te hiemen, wat vreemd. En hij wil echt naar in de koer. Nou, hoe kan zo'n best nog samen ziek worden? Zou er wat verkeerds hoorn haar misschien? Misschien is het gewoon sad. Maar hij had niet een hoorn. Hoe kan zijn hoen nou sad wezen? Hij had niet een hoorn. Tje, zijn pannen met brokjes zit nog hier en daar vol. Nou, en zijn dochter oorzaakt net dat er sad is. Ik vertrouw het net, ja. Wat bedoelt mem? Ik bedoel, als het zou blijven, dan maken we er maar naar de beste dokter. Oh? Hoe laat komt hij dus? Te laat, jongen. Die komt nog lang net. Ik weet echt niet hoe het moet. Ik ken je nou echt net bij. Zal ik ons dus mem vragen? Of die mij wil naar de beste dokter? Of dat hij even oppast, zolang het bord van mij de hoen vat is. Ja, dat is een goed idee. Zoest door dat waan willen, Marieke. Ja. Vraag je met me gauw of die hier zo lang wezen kan, want ik vertrouw het net, jij moet eens bijken. Oh, die lieve Scott. Hij mankeert het nooit wat en nou laat er je samen van pampers. Dit doogt net, ja. Ik ga wel even mee. Oké. Als Pier en Marieke 5 minuten later weer omkomen, stiet Bijke alweer oranje. En hij slobbert wetter uit zijn drinkbak. Dus mem, kom mijn kwartierke, zei ze. Kan het zo lang nog wachten, of? Hij drinkt alweer. Of hoort het niet meer? Wat is er gebeurd? Hij had de stut echt alweer omheen. Ja, ik denk dat we net meer naar de beste dokter horen. Maar hoe kan het nou zo vlug? Hij had spuit. In hier kwam er oranje en hij spuide alles eruit. En er is er aardig van opknapt. Tje, dat wie het, wat een dwes hier. Wat? Ja, dat doe maar een onzel. Het wie al grien wat eruit kwam. Dat vond ik eerst zo vreemd. Ik dacht nou doof dat hier een dal net meer, maar die eer me stak het. Hoe kan zo'n hoen nou grien glot spuien? Maar doet ik het wat beter bezeeg, doe je mij een luchtje op. Hier. Marieke. De oven. Koekjes bakken, suiker, molen, boter bakken. In de oven, samen kleer, bakste koekjes, bruin en geer. Hey Wilma, pak door de suiker eventjes. En ik de mol en de boter. Koekjes bakken, suiker, mol en boter bakken. In de oven samen kleer, bakste koekjes. In de oven
samen kleer. Bakste koekjes, bruid en geer. Koekjes bakken, suikermol en boter bakken. In een oven samen kleer. Bakste koekjes. In een oven samen kleer. Bakste koekjes, bruin en geer. Pas op, Jer. De oven is heet. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.